denk dat de energiemarkt een zeer afwisselende markt is. Waar je als jongere zeer goed terecht kan. Zeker als je een mbo-opleiding hebt gedaan, denk ik dat er zeer veel mogelijkheden zijn binnen de energiesector. Voor mij toch wel een belangrijke schakel binnen de economie, want niemand kan zonder energie. Nou, heel de maatschappij is erop ingericht. Bedrijven, huishoudens, alles draait tegenwoordig om energie dus. Het is een uitdagend vak, het is nooit saai. We onderhouden, we hebben nieuwe aanleg, we hebben een keer een storingje. En dat is eigenlijk onze dagelijkse bezigheden. Het is een afwisselende branche. Geen ene dag hetzelfde. Energie is leven.